onveiliger om te weten dat uw pensioen goed geregeld is. Luister, we schrijven hier elke maand over. Ja, dan trek je maar een stuk van Leo uit de kast van een paar maanden geleden. Dan verander je een paar zinnen, dan kan het gewoon weer mee. Nou, Jeffrey, ik hoef het je toch niet allemaal voor te kouwen, of wel soms? U bent nooit te jong om over uw pensioen na te denken. Nee, daar heb ik jou voor aangenomen. Ja, dat klopt, ja. Zo moeilijk is het toch niet om een stuk te schrijven over onthaasten? Het zijn maar 1200 woorden. Nou, dan zorg je maar dat dat gewoon gebeurt. Je zorgt ik maar dat ik ben een aardbei. En ik ben een banaan. Maar wist je al dat wij onthaasten samen gaan? Onthaasten! Wat zeg je? Stop me in de blender. Een beetje melk erbij. Dit eerlijk frisse drankje, dat noemen wij babijn. Nou, wat een zuurpruim zeg. Ja, pas maar op. Anders word je nog een bananenmilkshake. Een aardbeienmilkshake kan ook. Nee, maar het is echt heel anders dan een milkshake. Hier zitten geen toegevoegde suikers in. Hier, proef maar. Ja. Jok voor vitamines. Dat komt vooral door mij. Waarbij op school. Waarbij voor thuis. Waarbij dat hoort erbij. Rot op! Rot op! Nou, wat krom zeg. Was toch best aardig? Ik ben zelfs heel erg trots op je. Ja, er zit altijd wel een rotte appel bij. Dames en heren, over enkele ogenblikken komen wij binnen op het volgende station. We zijn mooi op tijd, zodat u allemaal weer fris en ruimig aan het denken. Een hele prettige dag.